Archimang, Lukumang, Sarana Seipsa deni kukru, udeni gadri i achtertuin, wisini café wis pede. U de jazz of char de presparniu su kong en lek fau sabis presparniu su de altijd. Dat we barodi, fu noord gogo mit zuid, oost gogo mit west, sobuso ala de districti, maar wasan me wars korunu. De man die saptak de abotra de edete, nom ga de westelijke districten. Want zo abotro bronden, want dat tasonk moto konda pe bagan takrutori. We verstaan archi maluku mades do barodi. Na ala seifa bromchi jari ja. Dan lek fau sabi, mami twee mas ja brarot ka ini. Ja, mas Gambo, de ti de bagap cha de prespari news lek say taki. Ma fo su bijin waftak desmana tra odi. Desma de diasporas ma waftak odi. Muso. Alla desmana trasi, de senama foral se arkunu en se arka programa se pora programa disi. We tak odi en tide tori deftaki, mas Gambo. Uiteraard archi maluku man. Dat de sandi weshi e gebeurt dus bepaalde sani na alleen die a programma oteki na dat het doen je fitu bepaalde sani fusma dus lek eye opener. Dati. Lek fasma be feni tak dem densere fu anko yeps ano yeps seta kondere. Want de mas ne oro kan asma. Nee. Ebe wanko seta kondere. Fabe wani. Ja. We do archi fabo seta kondere do lukusa doang entite na dei. Utekuyes archi do luku. Uno mananga de prijsverhoging. Uno mananga verhoging voor stroom. Uno mananga verhoging voor de prijs. Uno mananga de onderdelen. Herdelen luku een meter van brandstof. Ano kan. Alles moet strijken pakken. We verdienen ching. We verdienen portisma. En daarom heb ik er allemaal aan straat. Waar is met de hoogaard? Waar is met de hoogaard? Commandant. Nou een volksgevecht. Nou een volksprotest tegen een wanbeleid voor de GRNDC. Dat is een lookboom. We gaan voor nog 5. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht tegen corruptie hier in het land. Dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie. Ja, mas Gambo. Dat u arki, sama leg uit. Sama bestrijd corruptie aan de toren. Het is niet dat man een meter. Alla de toren het aan mij leg uit van hier man. Maar ja, tidak die. Je ziet ze heeft gaan schoten nou. Fawa gaan de school. Want samen begreep. Schoten en beetje bari nou. De masra getrouw. Ja man. Ja, je maat. En afwas wa abond leg uit van hier man. Abond leg uit dat hier no. Want lo asparago meki na de 3 minister. Is dat als aan bij kindje continu toch? Ja, 3 minister hoe elkaar kom. Welly. Ja. Nee, eerst loon binden man. Korte loon. Dan Welly kom. Nou, getrouw kom. Maar ze getrouw, maar de manotjes berouwd toch? Nee, de man dat hier nog getrouw kom. Hoe ze moest vertrouwen man. Ja. En die de man komt, dan man komt sterk direct toch? Ja, maar dat gaan allemaal. Een man komt direct, een man komt 20 april. Een man tak eko taki. Ja. Dan de man maakt afspraak. De man bouwen zijn pakket. Ja. Dan de man tak hier en diswe dienen. Een man tak moet checken door doen. Ja. Alles zou check. En in de maand mei. Dat we jeref mee. Dat we, maar tenno de man hier next jaar. Dus na niente capito. Niente capito. En de man tak hier, de man wacht tot ze lang. Dus Tamara. Donderdag. Ja, de man vergader. Een vergadering de. Ja. Dat de man luku sana atori. Soort beslissende moteki. De leden oteki. Natuurlijk. Dus dat in feite, dat zijn een vertrouwberouw. Dat is. Daarna vertrouwberouw. Dus de man bij getrouw. Ja, dat de man kon berouw. Dan maak je dat bureau heb je kom. Ja. En de man heeft vangen niks. Not in een niente capito. En de man legt uit ook toe. De man tak hier nou. Foucault uit nou.
Ja, vroeger zo overuur. Maar En daar had je uitgeput. natuurlijk toch in een functionair morgen, toch? En het beleid die ziet, maar elkaar een mooi wifi-beleid. Dus dat hier. Dus je ziet er mooi uit, maar onder de zee, je naar nul. En daarom de man taki, de vergader, dat we Luko Safe sta. Master Gambo. Het wordt nog mooi. No, helemaal niet. Zo, maar de artje maluko man, dat ook je de soort zand die ze heeft sa, dat is op de regering die loopt op een rookgordijn toch. Nou, maar dat altijd. Is altijd. En van witte jongens en korte broeken en Dusani, daarna is het. Ja. En van is het no want er een rookgordijn op. Saneba. Bok. Bok. Ja. Samstar na bok. Dus de mijn focus alles maar, dus de regering, haar herbevolking. Ja. We na sanif bok, toch een een beetje probleem daar. Met hij. Suma bok. Meneer. Dat beetje probleem daar. Dat die. Isabi toch bijvoorbeeld brokopondo alcohol probleem de angala de soort dat. En dat die ne luku de sandati dat je lei aandacht af dat de mij carry on field state. Sorry man Karasani. Ja, dus je faalt toch? Ja. Je blijft steeds maar falen. Je begrijpt dat want dat veel steeds. Okay. Ja. En onder assan dat je verstand if je een corruptie faciliterende regering. Het beleid zei je zit, alvast van je zet dat beleid, dat corruptie automatisch is tegen de kop op. Ja. Die sabi toch en hij neemt morgen mee. Die sabi toch ineffectief. Dat vooral. De witte jongens en korte broeken, dat je bent ineffectief. Dat die. Dat want dat je in het toestand na facilek van doen. Ja. In het potie vinger tapa pouch voor de project voor de zand die moest doen. Maar dat is het toch? Voor beleid. Je ziet zelfs dat. Ja, maar me kom. We kunnen het op. Ja. Isabi toch toenemende illegaliteit, lekker binnenland voeren. Ja. Wallo illegaal maar zoeken go to, illegaal maar die na konder, illegaal maar die criminaliteit, alle de sandati. Isabi toch. En een rechtspraak voeren, maar hij is zo gebrekkig. Gevaarlijk. De tolk netjes money, dan dat nego boom. En je ziet artje maluku man. Dat die chara sans kopota want hij ziet dat des go to zelf effectief de money. Dat die, musu. Isabi musu toch. Want dat is tussen. Ja, 100%. Dus Mazara control, wat doe je? Ja. Ja, bifseti serefi. Je verstand artje man, luku man, dat die luku de sandisi. Dan no one you san epsa. One street fight there. Was street fight there? Street fight and they pay street fight. Ja no? Ja. Meneer. On feti tussen Miss Blokland heeft die na feti, Masara Monko die na feti, en Masara Schoonhoven. Ja? Schoonhoven naar directeur voor openbaar grond. Zo. Dus Jogo en Miss Blokkie te gaan. Tek de aanteken die zegt, gwa justitie. Ja no? Ja. Maar zijn probleem. Dus zou het dat ja, sa schrijven. Ja? Oké. Ja. Dus a mis taki, want de man vindt dat a mis nyawa 1,2 miljoen voor PLO. Zo, serieus? Ja. Nou, bij je probleem man. Ja, want bij je probleem, dus jugu de, dus a schandale kalok toe. Meneer. Isabi toch? Ja. Dus in begreep dat na 8 jaar NDP bewind, dan verstand dat dingen die niet thuis horen, isabi toch dat je mij kon drijven boven water. Dat mij kalok toe. Dus dat artje maluku man, dus dat je ziet, dat me meku artje, van de mijn pot de vuile wasadoro. Isaba te chatu toch, 1,5 jaar. Ja, toch, allemaal kies de beurt. Allemaal kies de beurt, dus nou de mij scramble, de mij spartel, de mij feti. Ja man. En daarom ik a president heeft het voorzitter voor NDP, ja. Betaki. Ja toch. Amata, die soort raadsadviseur, die soort adviseur, die soort dati. Dus na amambaleti, dus na feti dat is feti. Ja. Ina paarse bedrog. Nou, Archie. Goedemorgen. Hey, morning, Jen. Na lange tijd hoor ik je weer. Ja, you lose me toch? Is niet waar, boy. Dus pa de voor mijn directeur daar. Schoonhoven? Ja. Wie is directeur daar nu? Wan leerlinga beretori ma presentering ba mi app VP toe. Ja, je bent niet meer in die groepchat permissers, bel me toe. Aha. En die man is achtergekomen over 1,2 miljoen sa Joyce Blokland voor naar transport. Ik weet niet, als je dat gelezen, er was wat in de krant, dan had je zien dat je mino vrede nek, want mino nyama money. Dus die man is achter zoveel corruptie gekomen van zo'n man, van Joyce Blokland. Dat die man takkie dat de man bij die fight man, maar ze konden hem niet weghalen.
heeft Joyce Blokland een brief geschreven naar Binnenlandse Zaken dat die man Nederlander is. Dat pengelpoging op grond daarvan dat hij een Nederlandse nationaliteit heeft. Mis Sakatori die pengel toe. Dus nu is de ategimi presentering. Look wat kasano. En enig sa mga PU, strukturo, bebega man bela man da machine doro. Maar daarom heb ik gezegd, meneer Kedu Taki, u bent schrijven een brief, dat we met de structuren teken, dat we ontevreden zijn, want Kedu Tak altijd tegen pres, en de ministers is ja zetels kan inzien, naar de structuren u af van hoe doen, naar dingen ook trangen tapaveld. Oei. Dus no mino café no minigrafer. In this fund, and that's the like one cut off what is referred to me. That's refer to me. Kijk, En de schrift Monko want tro directeur. en de schrift kades die zit er aan monif bij traffic kosten die dat de bel me. Ai. En zolang boy mino sab say ra partij luku no is de Haider Ali weg Daisy Hostel put to pick up santi ma en wa olo to pick up santi gwegba abu ikhalisere one sort fasi wat isa ude krapti na komisariat. Ja. Ramai do best malek fa de manawa yere ramai tu isa bitot. To bideki ko value kadin kafe na mini craft de be boskier de bera podde bakasi bera 100 meter wagi no mango sirif. De man me kwan lupa tapapasi ay sa Haider Ali weg be de 100% NDP. Noon asa sutug ba mino sabi yere equid ni. Wabe shuti fro ko lang askulo fa yere metay gel. Iedereen heeft alles maar deze hanker stadi. Alles maar kreki, alles maar bemago ko nangam. Alles maar bemago ko nangama. Des masa no belo bamana des masa fure na manchis den. En plaza panel bigir operate de man sa de na afdile wiege. Sana kaso sana kase wan tikip santi Yunus refi de man dat mus mo po. Luko me fufu man da wiege. Luko. Dus dis nou echt die de die poring ba. Nee, no one sap voor me dat kregen Pero shik dete? No, Rosik tak is een schoon voor bedankt en bedankt. Lo quattrasano. Rosik tak is schoon over kom baka dan voor me de baka. Gado, dus ahero ko jam de funug ba. Kijk, alasan go in de war. En sana san, manko, put des onder druk, dat dingen wan do so, san gis ma fu partij. Lek pa abesen mi go kring da pepe klegi lenga, de so partij. Di amasin me go na tata kleri drape da mi be paya trefo costa. Na you be paya drempel costa ya. Trefo costa ay. Si fa de mali se libig batok. Misre boy mauli ba air system yaron minogo begino wamangi nexere DC ya hostel man come te fine abatus go ja sabi to ku elsa mi maseti toch wanno uno afnom strekter sitagambe yeb minanga for no is de lek familien kalu a lader tu banti sutu no de uno af transport Mamoluku sa mi maseti wan nunu de me yep sitagam nanga wan pasi na hanasles wan bending kwe. Mami denk si de mi badape. Luku no is mi kafe na mini grafer. Want die ene machine, die ene mini grafer is stuk, dat is binnen. En de mijne is helemaal op hanasles. Luku no is mama fera machine na mesena di blader me paya di blader. No Clara raman ng tuwak ng Haider Ali wa. No scared de beram tap papasuan mi no go big sa atin mitag nga de beauty magba. Te o sira beram pote tapasani apasi da pasi to di wiki roma kabroike. And then sumade is atak des news we foruka pasida. Make me look sa mi kaseti wan tor mi avwa band nga pengal to. Yabi. Dus me bigi pochin dragi amanda to. Namabu, mau siya di moralati. Okay, da bel me tika den
Bel me tegen de Tio ding zo. Abu schat. Oké. Oké. 100, ja. Ja. Ja, mas Argambo. Maar je ziet ook, dat natori, zo Dus- de man se uroko. Dat zo de man se Zo de man uroko. Dis na work of de man. Ja. Dus in plaats de man zit san ja kondere. Nee. Luku de productiegebieden. Nee. Isabi Ja, toch ja. dat de man zit san die partij loyalisten. Dus if je weet paars, Ja. die paars no. Lek van weer mi paars ja. Nee, best. Dan kade do jep mi want a eerste zijstraat de kranen weg. Ja. Asfalteer. A derde asfalteer mi dat de toe minderi. Mi dat tweede zijstraat. Dus uluku era. Nee. Mi weer paars. Dan Nee. go asfalteer doef mi toe. Volgens mij nog broka bermpje, dat is 305. Oh, de broga berf mi dat de troa santi kata papasi. Dat de man bang. Dan krijg je modderpoel. Natuurlijk, Dat- maar dan hebben ze wat gedaan. Ze hebben wat gedaan. Dus ik raad ook. Ja, maar Dus- uluku era mi weer paars. Ja, Ja. dan kom ik tweede zijstraat. Maar ja, isabi famir man asone man se woroko. No een trafasi. Corruptie, Ja. disi, Corruptie. Dus ala de torat de, maar wa moroji fi argi want ube dreigba. Ja. Maar we soru no luku fade man be woroko, fade woroko. Hoe Archie? Ay, Drico. Aha. Bide ya sana mano de toch? Saya dia minum mantega badala. Isa be personal mi toch, maar if unok badala mi tegen een 35 en later mi pot een tra badala. Dat je vindt dat mi pokop. Iba kayo toch? Kom luku. O men ama ambo poti. Dus nou de bezig voor want af mi denk dat 28. Apa yang nak kuih setengah mau nanti? Malah yun di mo idea na sa amin potito. Oh, kinyo. Yan kalau kau agawa. Susani? Import. Ino peita impoti. Ina sa isa. Ja, in konto tata ino peita. Ina sa isa dus. Ino peita musuh ya. Okay. Mag Kasi. if mi felen iabot sa namiere. Nimang. Impoti ino peita musuh. No bitar kita lagi telefon na. Oh, sorry. Teti. Ja, no arki baga famir man. Diswe budul, so de man se woroko, no trafas no de. Ano so masakambo. Dat staat orde. En dat teluku doro. Want a man vleken is chaboskopu komba. Ja toch. A man chadunu. Ah, stapelutisi. Ja, dus samen chakong. Dat je shitaki. De corruptiegevallen vier Ja. hoogtij. Dat is. Isabi toch. Stopzetting, aanleg, ontwatering, kanaal Noord, Paramaribo, 2 miljoen. Ja, Ko- SRD, ja. SRD, Ja. ja. Sa sambe woroko. Verkast. Averkasa klari. Ja, de mas scattering. Scattering, As agwe. scatter gwe no mano sa pago Nee. tanga no. Nee, met Isabi toch. Isabi stopzetting, aanleg, wegtrassie, Larwijk, Tamarejo, Erowarto, Galibi. Galibi. Dus na Marwina, na Ja. komen wenen. Ja. Dus alet Abradon Borgo. En Ja, dat Sambo is Larwijk Ja. nou een landbouwgebied Ja, toch. ja. Dus dat de man bo zeta sani. Pasibo dape to. Ja. Omen- En apa amon be Omen alo. scatter dape. Huh? 1 miljoen. Dape. 1 miljoen scatter. Ja, SRD. 1 miljoen. 1 miljoen gwe. Scat gwe tu. Agora. Mas suma be da o we di de man te kabara. Meteji. Na ano Bramovic. Meteji. Na Bramovic want we konen. We koi. Isabi toch. Dayabi betalen schade claim balas niet dan expressie want san ipsa voor mon campagne. Ja toch. Isabi toch. Ja. A Carolina Brok, a Brok food dealer. Ja toch. Omen gwe dape. Dape. Na dala yara. Dala dape na 3,4 miljoen dollar. Dala gwe dape. Gewoon mon gwe. En suma bij de minister toen. Bramovic. Meneer. De Je toch dat die. verstaan. Dat scatter ook toe gwe. Ja, daar baga renovatie werkkamer. Minister van OWV. En suma bij Hallo. dape. Suma bij dape. Bramovic. En ja. Desma dat die de na day. En omen gwe hè. Omen gwe dape. Kaart kontje no. Yep me. Omen gwe. Renovatie. Renovatie van 1,3 miljoen. 1,3 miljoen ser de. Maar kan dat sinds dat gebruik die trasantuera. Want a camera wang. 1,3 miljoen. Wan camera. Wa camera. Wan camera zijn seti. Van mi go to pot dape tu no. Kada gold vloer. De toiletpot na go to. Iya la de Santati. De Santati. Iya. Serieus? Iya. Te arak nop na gold keti. Arik chok. Ja no? Iya. Kan dat go to wat stroom toe. Dat kan ook toe Eldorado. Met teji jongen. Je Dus verstaan. 1,3 miljoen SRD gwe dape. Wan Iya camera. gewoon zo wan camera. Huh. Kada wan deel fe pai voorschot terazani. Kan de ara. Dus dan zei galok toe. Iya. Kan Tabelka. Ai, Je kan de. verstaan toch. Huh. Ati malukumang. Isabi da je chisi baka. Aan besteden brandweertori.
Ja, ano godoro. Ano godoro 2,2 miljoen. Dat pas is dat go. Pas is dat go. Asesi, na leksa umek u yere tok. Leksa umek de Ja. ati mga luku machine nga yere. Ja. So amone gwe. Oh, ja. Sabi tok. Ja, So ja. amone gwe. Ja. Dus not ne do, maar we taki. Ja. Dus de man zegt taki take money. Ja. Daarom make je chisi street Maar fight. in is next sepsa. No, want we kallen no there. Not noti. Maar te luku de san dati, dat je verstand taki. En dat de man polo wan man. Ja, maar het was er zijn. Minokoti mo voor. Het was aan bij de uitgifte 55 doezoen. Voor Sambaka. Hectare toch bruin zitten met jongen onder minister. Onder Gopi. Dat die toch. Ja, maar so many. Ja toch. 55.000 hectare voor bruinzeel. Ja toch. Dus land die wan loyalist voor haar regering. Ja, maar je ziet, Alexei draait zo soort dingen, man. De mij takkie. Asasane go toch. Sasane worgo anti malukuma sasane worgo. Ja toch. Dus dan begrijpt dat en de mas nee ho. Nee. En dan zijn no. Namoro erg baga. Ja. 1,5 jaar. Dus array langheid, want matnapu is kop futu tramai kom ik bara perstak dos roto tramang. Meteji. Corruptie sani. Daar lange de mango beji urgency. Can you imagine Archie is een lachertje. Maar leg maar uit dat mijn agenda is vol. Mijn agenda is vol. Binnen mijn ontvanging. Itak tumsi furu dus in een kan cirkel. Agenda furu. Agenda furu presfino de las. Majara emiri lens. Clari. Gersi las presa Clari. Ja, clari. Ja, maar las presa helemaal. Isabi Archie maluku manda te luku ala de corruptieskandaal. Je want dan ook bij te. Ja. Want akel tak moro papiera da icha de kon. Frida ucha de. Ja, dat is moro papiera. No, het is moro. Maar dat je luku taki. Isabi de mai feti fu je pipe de structuur of de man de fu behouden structuur. Dus de man het dusani fu luku den. A volksrevi. A volksrevi pe de productiegebieden de borkopassie. No, maar nee, dat is de man na ten fasan dat i verstand de fetanga de serevi. Isabi toch. Alla de soort san dati na werede ma te luku de san disi iba watorif professor Karam. Ja toch Karam, ama be wan sana de manifesto de economo toch? Ja. Ama be wan so wan lezen toch? Sama tak. Ama dus wan sa ama tak boomvoer, maar leg de man uit. Ja. Fasan e waka in de economie en zo. Maar harwan itek wa uittrek. Maar mi tek wan watori want meneer Karam je tijn sernang. Ja. En me go van uit je volg a politiek toe toch? Ja, uiteraard. Behalve dat man na economie man, maar politiek je volgt toe. Moeso. En dan man legt uit dat je in principe akkoord is op uno. Dat man let. Dus van volk. Van volk. Maar als zo regeringen denk ik. Dat doen we legt professor uit. Professor legt uit dat doen samen, ala de economie man, de man potsani. Wacht, point of correction. Maar Karwan Toussaint. Ser. Isab sa ser. Ja, bisabi. Fes. Ook toe. A batterij VAP. Ook toe, misabi. Fawa kanga demandat. Misab dat demandi en voor karam lerono cara sangi a regering voor je pa regering. Ja. Alexei Karening. Ja. De man chago mane karam. De man chaji de man. Ja. Maar sare ma douanga de to dati. Sare ma douanga de to dati. De oplossingen. Sare ma douanga de. Leekhuis de san gotok. De man feilen leekhuis. De man feilen leekhuis. Weet je, dus in principe. Dus kan de meneer Karam go luka leekhuis. Anedoro. Anedoro. Anefende wat in op de desmaf de papier. Toestemming. Toestemming go dape. Alla de tori. Samen Karam leg uit jepi. En de man jep toe. De man charinga regering. Dat de man filing. Of leekhuis mi denki morofuru. Of prullenbak. Ja. Prullenbak, dat mag bang. Nee. Dus papiera sani. Ja. Plannen en zo en file naar leekhuis. Ja. Mozes gaan in de prullenbak. Dat dacht ik. Direct. Ja, Mozes gaan in de prullenbak. Dus, unulik sa nama uwan, de man jepi, maar regering die zie, ne arki onderling de mij setatori. De mij berekent dat otemi kan yang, otemi kan doen. Otem kan doen. Ja, is dat door het toch? Ja, dat de mij doen, not more. Arki maluku man. Dat we gewoon een shok door, dus dat na money say, want no, wat los het money bij school, dadelijk je resultaat tot job op, dat je one doef de toe, underways.
Want Siribent of Ericher no. En is het morgen? Nee, ama wichi ama 111%. Oh, maar moet dat buitenland komen. Ja. Dan mag ik wichi even bakken. Ama wichi, de man booster ama. De man booster man. Ja, de man. Oh, op zo'n manier. Oké. So, maar morgen hot item no in a kondre archi maluku man. Sa unomap sa servina alcoa brokopondo overeenkomst story. Wat tak altijd erover? Umusu. Isabito. En VAP, die communiceren. Ja, sorry lekker. Pedema leg uit taki. A regering die ze hoor uitverkoop voor Sernang. Ja. Isabito. Ja. En hij zeer die multinational, sobuso alcoa, suralco. Ja. If het zij zeer die ding. Ja. Isabi en nanga gismatu. Ja. De mij zeer akkoord. Ja. Isabito. Want a regering die si archi malukuman e handelt tegen de motie sang Granland die Kurtoso, dus Nationale Assemblée. De visman die je pot dat heeft waak over je belang. Dan a 26 plus is samen naar een regering. Nomo, zij jere nu naar buitenparlementaire oppositie jere. Nanga a oppositie die de, dus VAP, anga de tra oppositiepartij. Na de Wemeki Bari. Dat is zo. Isabito, want tante Jenny, e me kwalo seksag. Ik kort ik motto gisani. Dat ne begrijp niks. Volgens mij. En if tante Jenny wa coroni se ni keri taso op baka tante Jenny bij je geleverd. Probleem. Boter. Boter die dat heb je de smelter. Ja, Isabi toch, want je werkt mee. Ja. Dat je pleino sabi tak je wakti briefie. Ta briefie kon en if briefie no kon dat je mek tramalang. Ja. Ondertussen, masana die lap du sawanik bang. Can you imagine? Iemand verstapt is dat. Misschien gromi no manga pis dis. Kan dit tante Jenny heeft no sap dat suralco tapi want chan betak en toch dat ook tapu toch. Zo. En want raman betak na wan lei. Beno. Do archi luku. Ik zeg het je van de Alcoa sluit in juli aanstaande. Juli aanstaande sluit men, omdat deze regering geen oplossing kan vinden voor het vraagstuk van Alcoa. Ik heb met top van de Alcoa gesproken. Het is dus klinkklare onzin dat de regering een slechte beurt heeft gemaakt. Het is eveneens onwaar dat Alcoa uit Suriname vertrekt. Per juli aanstaande. Zoals door de leider van de oppositie is gezegd. Er is sprake van een overdracht en geen vertrek per juli aanstaande. Ja, wat meer man, dat ujere toch, Chan taki en jere toch amade lemboliseer. Amade lemboliseer tagano true en tidena day zitten we met de gebakken peren. En artje malukuma versta wasantang na toevallig item e play no in a sandisi. Wat economische belang van volk. Dat is zo. Isabi toch? Want ano tide na 2030 gaat borkopondo oefeninkomsten expireren. Ja. Dus in bereken taki, je gaat schadevergoedingen aan de sanjo abif paya abif kopi serf af. Dus alcoa kopen serf af. Maar jersey, we sergi alcoa. We sera kondre di alcoa. Isabi toch? Ja basan fu a energietori toch? I verstang dan 200 miljoen weji de man. Meneer. Aji weji de man money. Anokara. Anokane, $2 miljoen. Anokam. Daar moro hogritori sa de chifunu. Nanga achterkleinkinderen ka ab las veta mara. Na een milieuvraagstuk. Dat is. Die no een man om een tak va au los op van los op. Dat is. Isabi toch? Dus a regering poti wa faye karasani. Wa onderhandelingsteam dape. Die na ni yente kapito. Maar ik zei taka batterij tori toch. Was je nog batterij go onderhandelen? Isama sen wa 2 ampère batterij voor start van deze team machine. Anoka nooit. Dus dan begrijp ze heeft van ja motleek, ja ome prespede maslag chemische afval en a defuchi want desan is sorry na Facebook ala say sabiman takik batak ade. Ja. Dat vader sante los op en de instituut voor de sandi zie je no. Maar waarom de man tak je dat kan het de milieu sani. No de. No de. No man ko taki so beter ga de man so ko leven. Dus de begrijpt taki is donanga toe hebi vraagstukken atima. Dus afvolk dis me roepen op tak unos don lukator dis wan na toevallig san epsa. Want if ar o que sua mulher ja in a kodere want twee keer pus kom. Ja.
Dat deze doef motley caustic soda nga ala desan dati. Isabi, lekker. Ala desan dis dape. Isap sa wanta kasan. A lekker. No sabe so. Nou, we weten just castroli. Oh ja? If I don't jatapi ano, ik boren direct. Zo. Direct aan mijn boren. Nou, En dat de mij meka caustic. Dus de berika na afval dat ik go verzamelen aan peresi. We hebben dat panja heel para klari. Maar doki no sabi. Eh? Doki no sabi. Kado cha den fire card de boto. De boto de man. De scalian. Akacha de scalian ga mot leek. Zo. Gogo pour kwek. Meneer. Gogo pour a chemisch afval. Meneer. Jongen. Dus na de toestand dat je pre, dus archi maluku man. A regering is de bezig. Trouwens, de man op de monitor sa moeilijk af de freeway. De manga yuna na sa ba yokoromo. Da fus don teki wanga de gram chifuno. Da te kaslag. Da fu te kaslag. Dati. Isabi de sural kotori an no wantori fu mekrap. En u mekushi disma be bara fesi terma be takano tru. Dus na ruimte de man be di masara dilop fa be sete tori. Komita a volk. Ano can you imagine that is ano kan se streef van mir man. Wicked people. No, ano kan. Ano kan se streef van mir man. Maar ito wat trator de Masaragambo. Di sa mga gevaarlijk door zijn leggen. Ja. Maar wat tori fu nerkusu. Nerkusu. Isaba manati. Ja man, kom sarsi toch DC. DC. Ama leg wan san uit. Isab de man e bouw ta berm toch? Per? Berm de me bouw toch? Ta berm. Ano mag toch? Dat ama leg uit. Ama tak ay no mag volgens de vergunning. Ja. In nanga OW de man tak iemand potwa wan san dape. Verplaatsbaar. Juist wilmoede iemand dus dat wat tak ja moest kijk wat doe sani de pour chagwe. Juist. Zo maar sepsa. Maar no ama merk. No pas ama merk op ja. No voorzien. No voorzien ama merk op dat geren nou. Even point of correction. Ja. No in Granland die kruto zo als het gebeurt ook toe. Zij gebeurt ba. Je ziet ote wani. En jou wa a uit knoppen yes. Oh, dus dat heeft samen. Ja. Dus ama ja. Selectief dus. Selectief. Oké. Ja. Dus allemaal leg uit nou van mir, maar dat keren allemaal merk op dat de mij bouw nou eigenlijk vast en dan nog mag. Ja. Fundering en city alles aan. Dat UNOFA programma is etaki. Te je kies van vergunning. Ja. Dan alles aan schrijven toch? Ja. Maar jullie DC naar openbare werken. Ja. Je zijn mango koteleer. Im zijn mango koteleer. Bouw politie, OW, openbaar groen. Daarom maak de man lobby schoon over. Dus dat die man. Je verstaat. Maar dat betekent dat de Sanfine euro komen in Nerkusu. De Sanfine euro komen. Het instituut, een controleorgaan voor jou. Aan Nairoko. Want te ama bouw ba no je gona de man die bouw helemaal ba. Te ama tak in broko of kan de want Jesus nee, dus kan moest bij. Jere ja, archatori. Dis na tori toch. Asasane play. Jimatori. Dus jere no, meki meki bouw. Bouw fout. Ja, fout juist. Dat me kono. Oh, dat zijn nog wel vraag. Ja toch. Oh ja? Dan kan ik komen met verzachtende omstandigheden. Oh. Maar dat verzachtende omstandigheden kom. Dan me luku even. Zogenaamd me luku mis zo. Oh even een bereidje. Nee, ik kan helemaal niet dat doen. No, maar ik kan no, ik kan poten. Luku auto midden 5 meter morfara. Potena auto. En een auto oppo. Oppo. Willen we oppoje? Dus ik kan go dompjes dat hè. Go kijken radio. Ja. Dat je oppo kami baga. Dat kakami baga. Dat is aan city. Volgens mij dat natoria. Dus de mensen die verkeerd zijn alleen voor kapur monestje. Dus dat is corruptie faciliteren. En dat naar beleid van hoog naar laag. 100%. En ook paradi. Ja, zeker. En UNOFA programma is we takken en we de zeker aan de zo. No een travasie. Ja. Dus dat die chara conclusie van het programma komt met dat wang. Is sabi de yeshi a situatie. Toppers houdt men zoet. Terwijl er gestolen wordt. Dat die. Is sabi toch? Rookgordijnen opwerpen. Like voorbeeld dat ik ba. A tariefblok. Dat we takken go takken kom. Terwijl als aan een kleine pollepel moest go los als aan op even. Is sabi toch dat dat doe is zeg je. Maar laat mij horen. Ze horen ze er bezig. Terwijl we veel steeds. Je verstaan? Dat de man naki wa ises ene wa ises karamba isabi toch ook toe naar een soort rookgordijn. Het wel iets meer takken. De witte jongens en korte broeken. De man ook daar rookgordijn, ja? Ook toe. Dat is zeker. Ja. Dus beleid nog de. Dat nog de Sande
na beleid met lange EDT. Walotte. Dene bakka. Ja. Ai. En alla de fest voor alibidisi. Arjimang da voor regering afas van de mecha de servie. De kaluku alla de fest. Ja. Adapte. Je verstaan. Dat wordt tapu. Ja. Maar voor zo'n tapu, dat wawan jonso. Ja, je man. Maar Sarah Ronnie Aluma is op takamata sport man. Ja, dat me begrijp je. Dat maga Sirigo bin scoren. Die sabi dat ons scoren kwata. Maar nou VAPR toch? VAPR. Dat mi sabi. Ja, VAPR. Ronnie Aluma. Dus de begrijp dat kamata 24 roktasse go nanga omen jok sap. Die de score op je want de doen dan battles aan je. Wat dans battle tori dus aan was stimuleer den. Is aan mek dat shit dat Winseland in stimuleer ferretje. Maar amantak ironi aluma tak media. Dati. Want mena sportman. Ja en amantak en asernaman. Dat nato. Dat nato. Isabi to. Dan want trasani VAP baka. De man be gwangwa orga toke na organen Red Suriname. Ja, no? Pede go. De man gwa tapa na umi. Oké. Pot futa doti dape man. Is dota kanga grama alasani. Isabi e verstaan. Maar de man ba pek die de go era. Samsa. Faya no be de. Faya no be de. Isani. Stoel. Subatela. Ja, stoeli. Maar dat van Mino sabi. De mensen best no go dape to. Mino sabi ma faya no be de era. Dat masara asis kaya din babi. Bel doki. Samen begrijp examen de ook toe, de team leert toch? Juist in een periode dat. Next no de. En doki no besabi meer. Nee, doki no besabi, doki ta kan bel maar acties dat. Dus er is geen communicatie. Next no de. Allemaal doen samen wani. Zo. Allemaal doen samen wani. Dus je ziet er is geen beleid. Dat is een beleid met lange EDT. Ja, als hij niet gewoon is dat voorzien dat de bigisma dat als hij niet gewoon bakbouwwinkri. Die zijn nog bakbouwwinkri. Maar nowadays a bakbouw wengri a one systeem a computer era. De man zet kom a bakbas de man wengri dati. Bakbas serve a computer. A man sap om en bakbay anga. Ja. Met egi. Ja, digitaal. Alasan de man. A mij checkator. Ja. Je verstaan. Als je man dus daar, maar minister Doki belooft dat hij zet er. Zet no? Ja. Zo, maar als je man luku maar doko dorak bafa programma we taki grantani dat hij teki yesi archi, hij teki ay luku. Desani sa FC na kondere en etewalis met druk op het hart. Atori fu alcoa uno onderschat atori dat. Zeker niet. If je chiswa oproep dat im ondersteun want je grapje olé ronder. En teno de moro miro chanyung suji e grebi taki grapje si chama lengri want san epsangen. Want het gaat om een bigi economisch belang van kondere. Dat a wang en een milieubelang van kondere. Voor zorgen dat we nog eens dangen want dat we zitten nou tapu jazo. De mango creëren want san junu. Dus als dat belangrijk uno onderschatting. Jazo in een lobman in a tordis mané lobby of vrouwen lobby. Dis na beleid we taki. Structuur, o die structuur boendo na pe baka en des me feta feti ernstig. Ja, arti maluku maar dus dat na sami bem teju va programma af de dat me barunu wees heer in het verkeer. Ucharu seref na fasi in het verkeer. Sapfa we waka, sapfa we rei. En ete walisi want alla de me mit na geval dis de man de rei bron by sigri. If you shiwa auto stop tapwa ukume beji tani stop look of zijn de meka mij stop. Mano fete anel hal en yo dede want you china body. Dus we waarschuwen sabi ser fire chari servi in a verkeer en dat we taki midden na masara degnati gambo. Trusiani na grond pranwasani maak je economisch weerbaar en zijn om doen je moet niet lemboliseren. Ook niet dat sonera. En zorgu taki. A woekerplakje voor doti. No ga je af katibong. Dus dat want dat mek moeite maak je economisch weerbaar. En dan, if je doet dat, benut je elke vierkante meter op je perceel. Met aku garantani. Ja, maar ze gaan boven mitap ook doen. Natuurlijk met takang ares ma. Ungulek sernamang uno dot sernang. Senanaf unu. If je dot sernang wamang moda drosi kong. Eigenlijk imsheng. Want je kan leggen maar uit jaso naar mikon ben je vrede. Want je schrijft dat appressie. Nogmaals met aksunu. Eigenlijk bijna met bejunu. Uno dot sernang. Hoor sernang kring. En minena mazararut. Utaku grantani. Dat tevreden brengt de wajuru do denasani.
Get up, stand up for your right.